Goedenavond. Ja, dat is Robert. Robert, Pascal, dat heeft een dringende vraag in die. Hij weet niet van deze vraag af, dus hij is niet voorbereid. Ja, Robert, die een paar gewoon prijs gesteld. Die heeft Wim en ik hebben die opgezet en nou, gewoon ook dingen ook leuk om te weten voor alle aanwezigen. 2 jaar, anderhalf jaar, eigenlijk 2 jaar geleden denk ik, kwamen 2 gekloeide honden contact met die opnemen. Wat dacht je toen? Tja, dat is een moeilijke. We kennen wel eens zeggen. Nou, dat vindt nog wel met, want eigenlijk respect eigenlijk toen van het idee. Hoe van die dacht van ik wil nog wel zien of ze dat van de grond afkriegen. We hebben toen gehad over wat het allemaal kost. En dan niet alleen CD, maar organisatie, zaal, hele grote methode omheen. En wie er is in Limburg gebeurt, zijn het meestal of verenigingen of stichtingen. En ja, we zitten met z'n tweeën. En ik denk, en dat is niet de bedoeling van dit interview, maar ik zou Geer een groot applaus voor die twee willen hebben, want die flikken het toch met z'n tweeën. Dus, ik heb hier lang gedacht dat het niet van die grond gekomen. Ik krijg regelmatig mailtjes of sms'jes van hebben we dit gedaan? En we zijn bij alleen geweest en die hebben toegezegd en we zijn bedankt geweest. En langzamerhand krijgt dat vorm en toen dacht ik van ja, petje af. En nog steeds petje af. Dus het wordt een idee hoe ver ochtend op ingestapt, zo van ik moet het nog zien. Maar ja, het is waarheid geworden. Gelukkig waar, maar dan moet je ook niet zeggen tot Robert eigenlijk de enige woord op dat moment dat het gelukt is. Want alle anderen dat heel tegen de deur moeten aanstampen. Dus dat betreft ook alle respect voor Robert. Robert, we hebben in november een voorronde gehouden. En toen heb ik gedacht van, ja, je kunt dat doen zoals alle anderen dat doen, maar we doen dat toch op ons eigen tienermanier. Tieners eigenzinnig, een beetje dwars, moet in ieder geval anders. Wat vind je toen van der opzet hebben gekozen? Nou, die zijn ook wel anders. En ik denk dat ook dat voor de tieners ook zo wordt. Ze komen uit, de kindertijd. De Zunterbij die weten exact wat ze willen. Je ziet ze ook op de manier wie ze op de bühne staan en bewegen. En dan denken ze echt van ja goed, geweldig wie ze dat doen. De Zunter ook, die zijn nog aarzelend, die staan op de bühne en die willen wel bewegen, maar dat blijft klein. Dan zijn toch die niet goed bewegen. En ik denk dat ze eigenlijk ook zo moeten langzamerhand groeien. En de manier wie ze op ze kunnen presenteren, ze hebben alle ruimte. Door een goed podium, het geluid moet goed. En ik denk dat dat een basis is voor zich te profileren. En ik hoop dat zoals hij zunt, gewoon weer kunnen, dat ze gewoon het door wel zien. En dat ze vooral in hun eigen dorp en de omgeving veel op de bühne kunnen. Zodat ze andere tieners kunnen laten zien van hé, verder dit is het niks voor rug. Pak die bij elkaar, schrijf een liedje, schrijf in en doe mee. De hebben ze natuurlijk al gaat gewend, of de best gaat gewend bij Marathon qua kwaliteit van de liedjes. Kun je gaat vertellen over de kwaliteit van dit jaar, zonder bij namen te noemen, maar het gaat nu in het algemeen. Nou, kwalitatief is een rekbaar begrip en een heel persoonlijk begrip. Wat ik vind wat kwaliteit is dat een liedje gewoon leuk is voor de lui die het huren, dat ze mee kunnen doen. Dat het makkelijk meezingbaar is. En dan is het voor rest aan de lui die uitvoeren om het een hit of iets ervan te maken. Als arrangeur, de mannen die dat doen, die hebben een bepaald gevoel bij een liedje. Het infoformulier is door sommigen heel goed ingevuld. Door sommigen is niks ingevuld. En dan moet ze toch aan de slag. Het blijft altijd een geschmackszaak. Dus het kan best een keer zie je dat ver een idee over dit hebben, dat anders uitpakt dan het originele idee wordt. Dat wil niet zeggen dat het originele idee slechter is, helemaal niet. Dat wil ook niet zeggen dat ons idee beter is. Het is een andere mening. En ik denk dat als ze de CD zo doorloestert, er steekt alles op wat volgens mij de jeugd zou kunnen interesseren met vastelovend. Het gaat van gewoon de traditionele dingen tot polka's, tot house. Dus ja, kijk, als het niet aansluit, dan heb ik ver ons best gedaan. Dan
hebben hun best gedaan. Maar uiteindelijk zijn het de mensen die een cd kopen en die een cd luisteren, die zeggen van hé, dat vind ik leuk. En niet ik, niet ik. De lui bepalen. Dus laat voor hopen dat de lui bepalen dat het leuk is, dat het voor veel airplay krijgt op de radio. En dan zeg ik, nou, dit is het kwalitatief geslaagd.